In deze video gaan we een pop-up kaart maken om op een leuke manier geld aan iemand te geven. Ik maak daarbij gebruik van papier van de Action en voor de maten van mijn design heb ik gekeken naar een bestaand design. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en vandaag gaan we dus een pop-up kaart maken om op een leuke manier geld aan iemand te geven. En dat proberen we opnieuw met de Joy. Zoals ik zei ga ik afwisselen tussen de Joy en de maker. Maar dit was er eentje die ik erg graag nog op de Joy wilde laten zien. Denk aan het liken en het abonneren. Dat zou echt helemaal top zijn. We beginnen in elk geval met naar vormen gaan. En daar wil ik graag 2 vierkantjes hebben. Nou ja, vierkantjes, het worden uiteindelijk rechthoeken. We halen hem weer van het slotje af hierboven. En het formaat wat ik wil hebben is 3 centimeter bij 6 centimeter. Hier wil ik er graag 2 van hebben. Dus die ga ik dupliceren. Je kan of op Ctrl-D drukken, dat is een sneltoetscombinatie. Of je kiest voor de andere muisknop en je kiest hier dupliceren. En ik wil graag 2 rechthoekjes hebben van 2 bij 6 centimeter. Als ik ze precies in de hoek zet, kan ik er goed mee werken. Dus dat doe ik even. Want ik wil namelijk op deze heel graag een vouwlijn hebben op de 1 centimeter. Ik maak ze even allemaal bruin, want dat is de kleur die ik uiteindelijk wil hebben. En ik wil dus graag een vouwlijn hebben. Daarvoor ga ik weer naar vormen. En kies ik voor de gratis vorm. Het zijn allemaal gratis vormen. En ik wil dat de lengte van deze lijn 6 centimeter is. Want zo lang zijn deze 2 vakjes ook. Hieronder ook. Nee, ik zie dat hij mijn formaatje heeft aangepast. 6. 6. Vergeet dus niet te checken, want ik zie dat hij deze ook Deze heeft hij ook heel anders gedaan, want ik wilde 2 bij 6. En nu zie ik gelijk dat mijn lijn er wel op past. En die vouwlijn, dat wordt inderdaad een vouwlijn. Maar ik heb nog geen mesje, geen vouwsnijmesje. Dus ik kies even voor tekenen met pen, want dan kan ik hem daarna zelf erop vouwen. Je ziet ook gelijk dat je bij de maker dus al veel meer mogelijkheden hebt dan bij de Joy. Als ik hem nu verander naar de Joy, dan zie je dat hier de mogelijkheden anders worden. Deze staat mooi in de hoek. De positie is dan ook 0 bij 0. En nu wil ik dat deze lijn, deze, eigenlijk precies op 0, 0, 0. Deze mag op 0 blijven. En deze wil ik op 1, want ik wil hem 1 centimeter hebben vanuit de kant. Deze moet ook zo worden, dus die kan je dan nog even weghalen. Kun je hier op het prullenbakje klikken. Deze 2 hoekjes moeten uitgesneden worden, dus dat gaan we ook even doen. Pakken we weer een vierkantje. En dat vierkantje willen we dat die 1 bij 1 centimeter is. Dus dan noemen we 1 bij 1. Dat gaan we hier eruit snijden. De positie van deze is 0 bij 0, want die staat daar in de hoek. Dus de positie van de square is nu 2 bij 0 bij 7, maar we willen dat hij 0 is aan de y-as. Dus hier moet hij op 0 komen te staan en hier bij de x-as moet hij op 2 komen te staan. Dus dan doen we hier 0 en doen we hier 2. Om te zorgen dat ik hem nu kan knippen, dat gaat nu niet omdat ik deze 2 net heb bijgevoegd, klik ik hier bij de andere muisknop op bijvoegen en dan kan ik deze 2 even ontkoppelen. Blijven ze verder wel op de plek staan. Nu kan ik deze en het vierkant wat ik net heb gemaakt selecteren. Ik hou dan Shift ingedrukt. En nu kan ik wel voor opsplitsen kiezen, want dat is wat ik wil. Ik wil dat hij opsplitst. En als het goed is, als ik deze nu weghaal,
heb ik hier precies een vierkantje eruit. Nou, dan gaan we het opgesplitste vierkantje doe ik even verwijderen, want dat heb ik niet meer nodig. En deze ga ik naar hier beneden plaatsen. Gaan we weer precies op de hoek zetten. Nou, je ziet dat de y-as, dus deze as vanaf boven naar beneden. Ja, het is maar net hoe je kijkt. Ik zei net y-x, maar het is natuurlijk y-x. Zie, ik raak ook nog steeds altijd in de war. Die wil ik dus precies op 5 hebben. Dus zet ik hem op 5. En deze wil ik precies op 2 hebben. En nu staat hij ook weer hier precies in de hoek. Dit vierkantje en het uitgesneden rechthoek. En dan kies ik weer voor opsplitsen. De lijn is een beetje naar achter gegaan omdat ik aan deze heb gewerkt. Dan druk ik bij lijn hier aan de zijkant op de andere muisknop. En dan kies ik voor naar voren sturen. Staat hij er weer voor. Door dus gebruik te maken van verschillende gratis vormen, bijvoorbeeld hier een schuin stukje eruit en in het midden nog een snede, kun je dus zelf een basis ontwerpen. Deze basis, alleen de basis, dus deze 4 stukken, heb ik bij Tanu Creative vandaan. Ik zal haar link plaatsen hier onderin. En dan maak ik nu de basis van mijn boom even af. En dan laat ik je zo zien wat ik daarna doe. Daar wil ik er dan 2 van hebben. Dus dan druk ik op Ctrl-D. En nu heb ik er 2. Eigenlijk kan je nu heel makkelijk van dit ontwerp gebruiken om bijvoorbeeld een ander ontwerp te maken. Deze 2 haal ik even opzij. Ze zijn bijgevoegd, dus ik kan ze nu zo oppakken. Gaan niet meer uit elkaar. En ik zet deze even in de hoek daar. Ik wilde wederom een penlijn op hebben, dus ik klik hier aan de zijkant de penlijn aan. Of ik doe het zo en ik druk gelijk op dupliceren. Deze wil ik op de x-as op 1 centimeter en op de y-as op 0. Dus doe ik gewoon 1 bij 0. Eigenlijk zet hij hem dan voor je op de plek. En zo maak ik de basis even af van de boom. En dan laat ik je zo de boom zien. Want nu gaan we op zoek naar een boom. Dus ik ga naar afbeeldingen. En ik tik in tree of boom. En dan ga ik even op zoek naar een boom die ik leuk vind en mooi vind. Ik wil eigenlijk heel erg dat je zijn takken ziet. Dit gaat niet, want als ik dat lossnij, moet wel aan elkaar blijven zitten. Dus ik ga even op zoek. Ik maak dan hier ook weer gebruik van toch 2 dingen uit een abonnement, want deze zitten in je abonnement. En als ik op gratis klik, hier aan de zijkant, krijg ik eigenlijk maar 64 resultaten. En dat zijn ook echt niet de resultaten die ik nodig heb of zoek. Dus ja, ik betaal 10 euro in de maand, maar ik kan wel elke keer pakken wat ik wil. Dus ja, ik vind het wel fijn om een abonnement te hebben. Deze voeg ik even toe aan de canvas. Zodat ik kan kiezen welke ik wil. Nu heb ik hier onderin eigenlijk zo'n stukje nodig. Om te zorgen dat die boom daar uiteindelijk in blijft zitten. Dus dit ontwerp kun je ook weer zelf bewerken. Ik ga even sowieso de onderkant recht afsnijden. En dan gaan we weer naar vormen. Pakken we weer eentje met een randje met een mooie boogjes aan de hoek. Die zetten we bij op 6 bij 2, want dan is die gelijk horizontaal. Gaan we deze even verkleinen, zodat we hem uit kunnen draaien op de Joy. Oké, design is soms echt een uitdaging, want zeker met de Joy. Uiteindelijk wilde ik gaan snijden, had ik echt alles af. En toen kon ik weer niet zonder mat snijden. Dus ik moet echt even zorgen dat je eerst kijkt, als je zoiets maakt, als je dus elke keer die uitopteken geeft, of je het wel op de mat kan snijden. Dus ik ga gewoon mijn boom echt even een stukje kleiner maken. Ik ga hem denk ik op 10,5 en deze zetten. En dan ga ik proberen eerst even te lassen. En dan ga ik eerst kijken of ik hem op de mat kan snijden. Voor elk materiaal op de mat bevestigen. Yes. Nu zie ik ook dat ik echt nog nu een stukje centimeter overhoud. Dan krijgen jullie nu het stukje te zien wat ik net al heb opgenomen. Dan maken we deze even bruin. En ga ik hem even 180 graden draaien. Zet ik hem precies op 10. Haal ik uit een ander ontwerp even een
snede weer van 1 centimeter, want die heb ik weer nodig. Die wil ik graag geroteerd hebben op 0, dat die rechtop staat. En die wil ik op de x-as op 11 en op de y-as op 1. En die wil ik gedupliceerd hebben, want ik wil er nog eentje op de x-as op 15 en op de y-as op 1. Dan krijg ik 2 snedes hierin, want dat komt dan straks weer hierin. Dit voeg ik even bij. En ik roteer mijn boom 180 graden. En ik dupliceer hem. Om er nu voor te zorgen dat ze straks in elkaar passen, ga ik hier een snede maken vanaf beneden en in de ander vanaf boven. Dat doe ik weer door te draaien en hem bovenin te zetten en dan te kijken dat hij een mooie snede naar binnen maakt. Dus dan moet ik niet vergeten even mijn project op te slaan. Dus gaan we naar opslaan. Ik heb ze nu passend. Ik ga toch weer even schuiven, draaien, kijken of het op 1 mat past. Hier kun je op de puntjes klikken, object verplaatsen en het naar de eerste mat verplaatsen. Ik ga mijn blauwe mat hier denk ik voor gebruiken. En ik ga even bladeren door alle materialen om te kijken naar hoeveel gram. Na het action papier heb ik wel gemerkt dat ik dan liever met dit snij dan met dat. Dus ik ga voor middeldik kaartkarton. Ik maak ook gebruik van mijn oude mat om te zorgen dat ik papier op de juiste maat kan snijden. Ik heb Fancy Paper pak ik. Dit heb ik gehaald bij de Action. En in mijn Action filmpje heb ik dit ook gesneden. Dus ik weet wel dat het er mee kan. En waar we goed voor moeten zorgen is dat het papier echt wel goed aangedrukt zit. Als je een roller hebt kun je dat met roller doen. En dan gaan we beginnen met de bomen laten snijden. Hij is klaar met snijden, spannend. Draai je werkje om, want dan krijg je hem makkelijker van de mat af. En ik moet wel even oppassen, want het is natuurlijk met de Joy, dus het is wel heel erg dun. Dus ik draai hem toch nog heel even om. Want het schabloon gaat er wel af, maar de boom zelf nog niet. En ik wil die boom heel houden. Kijk hoe cool. Alleen dit al. Super vet. Hij heeft hem eigenlijk super goed doorgesneden. Net een paar kleine plekjes. Kijk, hier zie je een heel klein plekje. Die nog vast zit. Met deze kan ik hem nu zo eronder zetten. En langzaam van mijn mat afhalen. Hoe cool. Wat je Joy toch ook allemaal kan, hè. Kijk eens. Mooie snedes. Ik ben echt super tevreden hierover. Ik zeg missie geslaagd. Tot op dit stukje in elk geval. Er blijven een paar stukjes in zitten. Die moet ik er gewoon even uitpielen straks. Kijk, hij heeft hier dus netjes die snede gemaakt. Perfecte snede. Hier een mooie snede. Hier een mooie snede. Nou. We gaan deze ook even loshalen. Kijk. Kijk hoe mooi en fijn het gesneden is. Kijk, hier heeft hij inderdaad een beetje losgelaten. Maar eigenlijk zie je dat niet eens, gewoon verwaarloosbaar. Kijk dan. Geweldig toch? En ook deze. Hier zit een snede. Precies op de... Kijk, net die puntjes zitten vast. Maar goed, dat is verwaarloosbaar, want dat trek je los. Aangezien ik niet een scrolllijn heb, heb ik dus alvast een streepjeslijn gemaakt. Waar ik zo meteen wil dat ik ga vouwen. Ik rail even voordat ik hem ga vouwen. En dan ga ik even kijken, want ik wil even kijken of mijn boom klopt. Perfect. Die gaat helemaal mooi, super mooi in elkaar. En om te zorgen dat het goed blijft zitten, gaan we hier even plakbandjes plakken. Deze gaan we even in elkaar zetten. Let op met het rillen. Kijk, ik duwde iets te hard waardoor het papier scheurde. Maar dat is bij die andere niet gebeurd.
Dan ga je deze eigenlijk in elkaar zetten. Waarbij je die en deze in elkaar schuift. Zo. En dan zorg je ervoor, die kan je dus eventueel ook nog rillen, dat dit zijn plakrandjes, dat die omgevouwen zijn. Wat gewoon als je het rilt makkelijker gaat dan wanneer je het met de hand doet, zoals ik nu doe. Je moet zorgen eigenlijk dat de boogjes aan de bovenkant komen. Zo. Dus waar die 1 snede zit, die doe ik hier aan de onderkant er zo in. En dan kan deze uiteindelijk, hier bij die laatste, kan die er weer zo in. Zo. En het klopte van al deze snedes, die tussensnedes, zitten dus nu aan de onderkant. Want daar gaat zeg maar je boom in. Je boom haal je er eigenlijk zo doorheen. En dan zorg je dat elk snede die hier zit, aan de onderkant bij die andere snede er weer in komt. En dan stop je die zo rondom in elkaar. Dus altijd even priegelen, want het glijdt ook vaak weer een beetje uit elkaar. Maar als die eenmaal zit, dan zit hij wel stevig. Ik kies gewoon van het Dreamy Pastel papier. Kies ik even een leuk design. En die vouw ik door de helft. Om er een kaart van te maken. Ik heb deze onderkantjes even voorzien van dubbelzijdig tape. En heb ik langs de randen dat afgeknipt. En ik heb even een vierkantje nodig. Want we hebben deze zeg maar zo gemaakt. En zoals je kan zien is deze 4 bij 4 geworden. Dus we hebben een vierkantje nodig van 4 bij 4. Kan ik dat nog? Ja, dat kan ik even uit een restje snijden. Ik zal hem bij het design bijvoegen, maar ik doe hem nu even met de hand snel snijden. Het gaat wat sneller. Dan vouw je deze dubbel. Zo, zodat het een vierkantje wordt. En die kun je hier op het midden neer gaan leggen. Want dat wordt je leidraad voor waar die moet komen. Dan pak je je potlood. Teken je even zo. Teken je even de randjes af. En dan gaan we de boom in de kaart plaatsen. Je legt je boom er even zo langs. Zodat je deze twee kunt vastmaken. Kijk, en als je hem dan omklapt, dan zit hij goed. Op het midden. Dus je zorgt dat je uit dat randje bent. Op het lijntje wat je hebt getekend. En je plakt even deze twee vast. Dan haal je hier natuurlijk ook de plakkertjes van af. En dan vouw je eigenlijk de kaart strak dicht. Als je dan je kaart open doet, dan staat je boompje erin. Dan kan je hem nog even een beetje perfectioneren door hem aan te zetten. Maar kijk, nu heb je een boom. En dan ga ik eigenlijk mijn kaart, want die is nu veel te lang. Ga ik even kijken waar ik hem ongeveer wil gaan afsnijden. Dat is ongeveer hier. Een snede maken. Is ons kaartje helemaal klaar. Als je hem open en dicht vouwt. En hoe ik de voorkant heb gemaakt, dat laat ik je in een andere video zien, anders wordt deze te lang. En wat ik nog ga doen, zometeen, dat zie je zo meteen in de foto, is hier dus wat geld inhangen, wat plakken. Gewoon 5 eurotjes ga ik erin plakken. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren, dat zou echt top zijn. Heel veel crea, maak en kijkplezier en tot de volgende keer.